De wethouders van Hazen lieten de staatssecretaris graag de mooiste plakjes van haar stad zien. Liek het gemeentehuis. Daarna gaat het zeilschip terug naar de industriehaven, dat het de bedrijven economisch voor de wind gaat. Alles vanzelfs in de trant van de komende statenverkiezingen van 18 maart. Voor de staatssecretaris van Financiën is het heel nuttig om niet opgesloten te zitten in de Haagse werkelijkheid. Maar ook te kijken waar al die werkgelegenheid wordt gecreëerd. Biegeliks bij boterbouwer Bodeus. En die hebben een eigen agenda. Dat de staatssecretaris hier is, en zeker van Financiën, is voor ons van belang. Omdat daar bij ons speelt daar ook een financieringsvraagstuk. Ze maaien 24e neemt de trilboorten van Zuid-Amerika bouwen. Een miljoenenproject dat 200 mensen 3 jaar lang onder het werk houden kan. De bank stiepert het plan. Alleen de Driek wil net met extra yield door de bregen komen, wils er wel een potje voor is. Als een ondernemer moeite heeft met die aanvraag, dan is het altijd goed om te weten waar dat aan ligt. Maar in principe is dit nou juist zoiets waar de overheid ondernemers ondersteunt om te zorgen dat ze hun export beter kunnen organiseren. Dit denken ze bij Bodeus liek wel zieloorzoer. We zijn al 1,5 jaar zijn we bezig om het voor elkaar te krijgen. In eerste instantie is het door negatief advies uitgebracht aan Dijsselbloem. En waardoor eigenlijk dat hele project op de tocht komt te staan. Hier lag een specifieke vraag over een specifieke aanvraag. Dat kan ik even niet beoordelen, dat geval. Maar het is interessant wel om even naar Den Haag mee te nemen. Nog geen concreet antwoord dus, maar bij Bodeus houden ze hoop. Nou, dat zou toch mooi zijn voor een staatssecretaris van Financiën om te zeggen van nou, daar willen we wel wat mee gaan doen.